althans. Als... Pepsha! Dat was eten. Vergeten. Vergeten. Ik ben een tripod. A, B, C, D, E, F. Welkom bij de Scovillains. Wat? Welkom. Mijn naam is Dennis. Achter de camera staat DJ en wij zijn de Scovillains. Elke keer wanneer er een nieuwe aflevering is, ga ik iets pittigs eten. Die pittige dingen die ga ik op 3 punten beoordelen. Hoe pittig het is, wat de smaak is en hoeveel ik ervan ga zweten. Vind je onze content leuk? Zeker op onze YouTube kanaal abonneren. Bij 100 abonnees ga ik namelijk de Carolina Reaper eten en dat wil je echt zien. Daarnaast uiteraard volgen op Facebook. Deel ons content met je vrienden. Volg ons op Instagram en op TikTok. En wij zijn helemaal blij met jullie. Deze keer weer een paper review, een verse paper review. Ik krijg van TJ weer de Ring of Fire. Alsjeblieft. Oh, echt super blij mee. Super. Ik draai aan het, aan de Ring of Fire. Aan het Scoville heat ding dingetje wat ik gemaakt heb, echt super professioneel. Daar staan hete en minder hete pepers op. Ik geef er een draai aan en TJ geeft mij vervolgens de peper die ik op moet eten. Oh, joepie de poepie. 3. 3. 3. 3, 2, 1. Wat is het? De Naga Yolokia, oftewel... De Ghost Pepper. Waarom draai ik altijd datgene wat zo moeilijk is? Ja, dat weet ik niet. Maar weet je wat zo leuk is? Ja? Die heb ik ook bij me. Wat? Nee, dat zijn geen paprika's. En dit is hem. De Naga Yolokia. Alles aan deze peper zegt, je moet mij niet opeten, want dan krijg je buikpijn. Maar dat ga ik natuurlijk wel doen. Wat weten wij allemaal over de Bud Yolokia? Oftewel Naga Yolokia, oftewel Ghost Pepper. Zit qua Scoville units tussen de 800.000 en de 1.1300 punten in. Dat is hier. Zie je dat? Precies hier. Daarmee is hij dus echt, echt heel pittig. 125 keer pittiger dan een jalapeno. Vet leuk. Deze pepers komen van Westland Peppers. Westland Peppers, mochten jullie ooit nog een samenwerking willen, wij staan open voor alles. Oh, ja, zeg. Werd een vuurwerkje afgestoken buiten. Ik ga nu deze Ghost Pepper Naga Yolokia, Bud Yolokia opeten. Ik denk persoonlijk dat het wel gaat meevallen. 125 keer pittiger. Dan ik wel een video. Oké. Okay. Ik denk dat ik deze gewoon helemaal in één keer opeet. Of wil je de binnenkant nog zien? Ja. Ja. Je schudt nee. Ja. Het ziet er weer lekker uit, dit. Oeh. Spicy! Neem nog een klein hapje. Weer een hapje? Ik heb ook mijn pitjes gedaan. Doei pepertje. Dat is leuk. Oké. Okay. Oké. Okay. Oké. Gaat het? Daarom doe ik dus dit. En daarom sta ik hier en jij daar. Hoe gaat het, DJ, na het eten van de Ghost Pepper? Ik voel mijn lippen niet meer. Ik voel ze juist heel erg. Ja, jij kan het niet zien, maar je hebt geen lippen meer. Ze zijn weg. Oh, ik ben heel veel kwijt in mijn mond. Wil je melk? Hebben we niet. Doei. Niks aan de hand. Oh, nou, wel trust, hè? Doei, hè? Ik heb het beduidend. Heter dan net. Qua smaak. Minder fruitig dan bijvoorbeeld de Hamadjel. Of de Trinidad Scorpion. Net iets frisser van smaak.
Wat vind jij? ik vind niks. Oké. Okay. Zo, mijn bloed ik aan mijn mond. Een beetje maar. Okay. Met je oren ook. Dat was pittig. Qua pittigheid geef ik hem een 6. Dat lijkt laag. Maar dat valt wel mee. Trinidad Scorpion scoorde volgens mij een 7,5. En qua zweetrating een 4. Want ik begin wel degelijk te zweten, ook onder oksels. Dus hij maakt wel warm. De capsaïcine doen goed hun werk. De smaak, fris. Wel iets fruitig, maar minder dan de rode habanero of de Trinidad Scorpion. Qua pittigheid zit hij daar ook wel echt onder. Met een 6 van 0 tot 10. En de zweetrating is een 4. Je zou dit toch kunnen eten op je eerste date met een meisje of jongen. Ik denk dat dat het was voor deze keer. De Bud Jolokia, Naga Jolokia, Ghost Pepper. Ik weet niet waarom die drie namen heeft, geeft er gewoon 1. Is voldoende. Lekkere pittige peper. Ik zou hem eten bij... ik zou hem gewoon vermalen, lekker met knoflook en zout. Beetje azijn. Rode wijnazijn. En dan gewoon lekker eten bij alles wat je eet. Nogmaals, abonneer je op ons kanaal hieronder. Geef ons een like op Facebook, Instagram, TikTok, Flikflok. Ik kan dat niet normaal zeggen. TikTok. En wij zien jullie de volgende keer. Stay spicy. Doei! Ah!